Wint Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Leeuwarden Gould na het onverwachte opstappen van Henk de Jong bij Cambuur. En hoe nou verder? Ik praat erover met technisch directeur Henry van der Vecht, uw eigen Cambuur-watcher Geert van Thun en algemeen directeur Art de Graaf. Dit is Wint Sport. Grut is de leegte die er efterlit. Mooi binnen de herinnerings die het blauwen. Hij libbe terug, wortelen in uw holle en in uw hart. Goel net, omdat ik er net mee ben, maar glimpje, omdat ik er wie. Om die voortgaan treur je wij, om was to wierdest, binnen wij dankbaar. Wat op leefde bouwd is, kunnen je net vergeten. Bijzondere mensen verlitten die net. Ze gaan wel, maar blauwe dags voor altijd. Heel bijzonder, heel gewoon. Gewoon een heel bijzonder persoon. Voor altijd in uw hertje. Ja, mooi filmpje, een beetje dik aangezet natuurlijk. Maar hoe groot is het verlies van Henk de Jong? Ja, groot. Ik bedoel, Henk de Jong is natuurlijk een man van Cambuur. Ja. Dus ja, ik vind het erg jammer dat het op deze manier moest gaan. Zagen jullie het niet aankomen? Want ik heb nooit de indruk eigenlijk gehad, Art, van dat hij misschien weg zou gaan. Zagen jullie het aankomen? Nee, dat was voor ons ook een verrassing. Hè? En het is wat anders als je zegt van ja, had Henk het moeilijk? Ja, natuurlijk had Henk het moeilijk na 5 nederlagen op rij. Hè? We communiceerden heel veel met Henk. En hij had het maandag ook lastig. Maar iedereen, hè? Het was wel een vervelende wedstrijd zondag. En dan verlies je in Groningen. Dus hebben we maandag uitgebreid over gesproken. Maar toch het gevoel dat Henk daar ook wel de kracht weer vond om er weer voor te gaan. Maar toch komt het dan als een donderslag bij Helder Ja, heen. tuurlijk. Hij sms'te Henry dinsdagochtend om 7 uur. Ik wil praten. Was je al wakker? Ja, ik ben om 5:15 al wakker. Dus dat was nog. Maar het was vroeg genoeg. Ja. Ja. En dan is het om 9 uur is het feitelijk met elkaar duidelijk. En ook dat daar geen weg terug meer is. Dan is dat zeker verrassend. En is dat natuurlijk een mokerslag. Ja, maar toch, dat zei Henk zelf, speelde het al wel langer. Laten we even kijken. Het is net de laatste tijd, hè. Het is eigenlijk al 14 maanden. Hè. Het is voor hier begon januari, hè, de vertrek van Albert Roesnak. Toen ging het wat moeizamer dan hij. Toen best ik 14 maanden om te proberen om dat te verhoren. Ja, toen werd ik vannacht wekker. Ik denk, nee, dat krijg ik nou op dit moment net meer voorkomen. Hè, want je zit er zelf ook al zo lang in. Ja, dan kan je maar één ding doen en dat is voor de club zeggen ze, nee, dit is het moment om te stoppen. Ja, Geert, hij zei het eigenlijk, het speelt al 14 maanden. Zoet het voortgaan van Roesnak? Ja. Nou ja, ik neem aan dat hij daar mooi bedoelt dat het alweer in prestatieve zin minder gaat. En dat hij daar hield iets meer onder te lijden hier. En dat is ik zo, en dat koos ik wat zien. Maar ik vond het de laatste weekend wel redelijk significant hoor. Hoe hij met het verlies omging, wat dat mij hem deed. Dat was eigenlijk per week duidelijker op zijn gezicht. Altijd zijn lichaamstaal op te maken. Ik heb snel nog naar hem zitten te praten, naar Grace. Nou ja, dat was een klas natuurlijk, want dat was een waardeloos eerste held. En daar hier die echte smoor doorheen. Ik heb man niet de midden nog maar in praten. En toen dacht ik echt van, nou, dat is gebeurd. Dus ik heb Art niks schrikkelijk vregen. Wist niet met echt net eerder, want ik zeg een man en ik denk, nou, dit is Henk net. Hier geen praten en helemaal niks. Ik denk, nou, je bent er wel uit, het is clear. Maar hij, net dat hij het zei, maar die indruk hier, hè. Ja. Dus ja, ergens houdt het op, denk ik. Ja. Is de spanningsboog niet meer op te krikken. Henry, jij bent technisch directeur. En als technisch directeur ben je natuurlijk verantwoordelijk voor de kwaliteit die ook op het veld rondloopt. Er wordt ook wel gewezen met de beschuldigende vinger richting jouw kant. Neem je jezelf iets kwalijk? Nou, we zitten nog wat aan de vroege kant. Maar in de zin van, heb je de lijn gevolgd, zeg maar, die altijd gevolgd werd bij Cambuur? Dat denk ik niet. Dan hebben we gewoon doorgezet wat eigenlijk ingezet was. Ja, maar dat de Jong nu opgestapt is, heeft misschien ook te maken met slecht aankoopbeleid. Nou ja, het heeft in ieder geval te maken gehad met weinig punten. En om dat nu gelijk op alle spelers af te wikkelen, dat kan. Maar ik denk dat het niet de weg is om dat gelijk zo te doen. Nee, wat vies het ook, Geert?
Nou ja, duidelijk is wel dat wat er onkocht is, minder is dan wat er vroeger onkocht wie. Roesnak wie natuurlijk een topper, Leeuwin wie een topper. Rijnen vond ik echt een topper, maar die gaat dan alweer. Dus er is ook wel heel veel pech geweest. We moeten wel alles goed in het perspectief zetten, denk ik. Maar goed, als we de namen er gewoon even bij pakken. Berisha, Mazek, Peersman... wat hebben we dan nog meer? Herings, Kai Herings. Het is allemaal niet zo uitgepakt als we van tevoren hadden gehoopt. En gedacht misschien. Ja, nou dat is duidelijk. We hebben allemaal gehoopt dat het beter tot meer punten zou leiden. Maar je noemt een aantal namen waarbij er in ieder geval 2 bij zitten. Berisha en Mazek, die waren niet gehaald voor de basis. Maar puur als talentvolle jongens die vanuit het buitenland komen en achter de basis kunnen groeien. Peersman, als we het toch over namen hebben, die heeft volgens mij een redelijk seizoen. Is toch eigenlijk elke week basisspeler. Dus maar dat zegt natuurlijk niet alles als je basisspeler Nee, maar goed, hij speelt wel elke week. En we hebben er 27 bij gebrek aan beter rondlopen. misschien. Nou goed, we hebben 8 verdedigers rondlopen. Dus er is keuze genoeg. Maar goed, ik denk niet dat we hier de spelers compleet moeten gaan analyseren. Het feit is dat er te weinig punten zijn. Ja, en dan denk je in de winter, dan haal ik Latsman. En dan haal ik een jongen die misschien sturing kan geven aan de defensie. Maar Latsman is ook niet meer de man van 2 jaar geleden zoals we die kennen bij bijvoorbeeld Zwolle en bij FC Twente. Ja, maar we zijn ook wel heel erg snel om te zeggen van het is niet goed genoeg. Die jongen die heeft weinig gespeeld op hoog niveau in Engeland. Hè. Hij heeft wel gespeeld met het belofteteam. En ook hij heeft getraind op een goed niveau, op championship niveau. Maar het spelen van Eredivisie is toch even iets anders. En maar als je dat dan vergelijkt, Henry, met bijvoorbeeld zo'n Andrew Driver, ik noem eens een, van de grote concurrent, de Graafschap. Die speelt daar, de adrenaline spat uit zijn oren, vuur spat uit zijn ogen. Ja, dat mis ik dus bij Latsman. Ja, nou goed, het type speler is totaal anders. Maar het gaat om de bezetenheid. Ja, maar dat zie je niet bij Latsman er vanaf staan. Dat ben ik wel met jou eens, maar dat kan wel zijn dat dat intern is. Niet elke speler heeft lange haren, bezweet en gaat flink tekeer. Ja, maar hij heeft een andere stijl. Noem eens 1 speler die je hebt gehad waar je wel echt tevreden over bent. Nou goed, ik denk dat Jack Byrne het aardig doet. Is ongetwijfeld nog ver van het niveau wat zou moeten als hij naar de Premier League wil teruggaan. Maar is wel een jongen die potentie heeft. Ik vind dat Peersman het best goed doet. En verder zijn het de jongens die we gehaald hebben, die nog niet het niveau halen wat ze bij andere clubs wel deden. Ja. Dus ja. Wat vind jij, Art? Want het algemeen directeur, ben je dan de baas van Henry? Nou, we zijn gezamenlijke directie hier. Dus, maar het aankoopbeleid wordt wel geëvalueerd natuurlijk. Ja, maar ik wil dan toch even toelichten hoe dat aankoopbeleid gaat. Ten eerste het woord koop kan je eruit halen, want Cambuur koopt niet op een enkele keer na. Cambuur heeft altijd te maken met transfervrije spelers. Want we hebben in principe geen geld om aan te kopen. Dus je moet altijd al in een vijver vissen van jongens die transfervrij zijn. Dan heb je te maken met een technische staf, een hoofdtrainer, een assistenttrainer en eventueel jongens daaromheen. Je hebt te maken met de scouting en uiteindelijk met de directie. En gezamenlijk wordt daar gekeken, wat heeft het elftal nodig? Wat is er beschikbaar? Wat is ons budget? En daar wordt Henry, en als Henry met vakantie is, bij wijze spreek ik, maar dan word je op pad gestuurd om dat technisch af te handelen. Dus ook Henk de Jong is net zo goed verantwoordelijk voor het aantrekken van bepaalde spelers? Ja, tuurlijk. Dat doe je toch in gezamenlijkheid. Het is niet dat Henry zegt, nou Henk, ik heb vandaag deze en deze speler aangetrokken. Die wordt bekeken door de trainers. Je hebt prachtige programma's tegenwoordig in Y-Scout, waarin je alles van de speler kan bekijken. Alle acties, alles. Balverliesmomenten, alle spelvoortzettingen, alle corners, alle vrije trap. Die wordt helemaal doorgeakkerd en bekeken door een team van mensen. Scouting, trainers, soms ook experts van buiten of trainers die met hem gewerkt hebben. En dan wordt er een besluit genomen, gaan we voor hem ja of nee? En dan is de vraag, komen we er ook uit met zo'n jongen? Nou, dat lukt ook niet altijd. Maar conclusie aan het eind van het verhaal is wel van dat de meeste spelers die jullie hebben gehaald, die voldoen eigenlijk niet. Nou, die brengen nog niet wat ze bij de andere club brachten. Wij zijn bij zeker in het begin van het seizoen, ik denk bij 3 uitwedstrijden geweest, waarin onze collega's van die club tegen ons aangaven van, joh, jullie zijn ons 1 dag voor geweest met Sjoerd Overgoor. Jullie waren sneller dan wij, want wij konden nog even niet, maar we hadden 100% willen halen. En met Sjoerd lukt het nog niet zoals we dat voor ogen hadden. Nee, dat klopt. Ja. Geert, de grote vraag, want Henk is nou fot. En de grote vraag is natuurlijk, wat is het perspectief eigenlijk van Cambuur nou Henk er net meer is? Nou, ik weet niet of dat nou direct aan Henk zien opstappen worden moet. Want ja, de resultaat nog nou weer nek net geweldig. Ik vind,
als je er globaal zien, is het typisch zo'n seizoen van alles gaat mis. Dan is het verschrikkelijk soort mis, alles zit in. Dus dan heb ik iets van, ik vrees met grote vrezen. Zullen we even zien wat Henk zelf zei? Er kan misschien wat in de groep gebeuren. Utrecht speelt vreet al een heel apart systeem, dus ik kan misschien al een oor systeemspeling in. Dat best wordt dat gedwongen. Nou, dat zijn krijgmomenten dat het kan. Ik vind dat er nieuwe jongens bij kan binnen, die wat nieuwe land brengen. Ik vind dat Erik Bakker een weekje of 12 weer omkomt. Kelvin McIntosh komt weer om. Martijn Bartel komt weer om. Dus er zijn aan hulp de mogelijkheden om nog wat te doen in de laatste 12 wedstrijden. Nou, dan mag boven de Graafschap bloeien en dan kan je gewoon via de na-competitie in de Eredivisie bloeien. En Cambuur mat in de Eredivisie, daar gaat alles om. Ja, zo kennen we eigenlijk Henk de Jong. Optimisme straalt er nog altijd van. Hij had er nog altijd vertrouwen in. Hij stoot er nog vertrouwen in. Ja, ik ben een sportman genoeg om te zeggen van zolang dat je... Ik ben van het Frits Korbach tijdperk. Die zei vroeger al, pas dat je 3 punten uit 1 wedstrijd moet halen, ben je gedegradeerd. Nou, en dat is dan al met 3 punten niet zo'n redenatie, maar dat snapt hem. He. Dus dat heb ik ook wel. Maar ik moet wel eerlijk zeggen, de mat wel meer... hoe zeg ik het zeggen? Meer, dat beneemt het meer spirit inkomen. Meer, ik heb het idee dat de Graafschap wat meer in de flow zit naar we gaan het redden, dan dat Cambuur dat zit. Dat zit wel in de hoek waar de klappen vallen. Dat heb ik dus ook, dat gevoel. Nou, op basis van een wedstrijd, bijvoorbeeld die eerste helft bij AZ en die eerste helft bij Groningen, kan ik dat heel goed voorstellen. Ja. Alleen, ik denk dat wij ook wedstrijden hebben gespeeld, ook na de winterstop. Voor de winterstop een aantal goede partijen en na de winterstop hebben we dat eigenlijk doorgetrokken. Alleen, daar werden de overwinningen niet uitgehaald. Hè. Tegen Vitesse wordt het uiteindelijk in de laatste minuut 2-0, terwijl je een penalty moet hebben. Daar kun je een puntje tegen halen. Waar wij eigenlijk met een goed gevoel die wedstrijd speelt. En ADO spelen we eigenlijk de eerste helft helemaal van de mat af. Waar we dikker voor moeten komen. Dus toen was het gevoel echt nog wel goed en werd er echt ook wel met spirit gespeeld. Maar er zijn een paar wedstrijden waar het minder is. Stel Leeuwarden gerust, komt het goed? Het komt goed. Ik weet niet of je had een beker, je kan het niet zien, maar mijn glas is vol. Jouw glas is vol, niet half leeg. Nee, zeker niet. Oké. Trouwens, een orenvraag, want Henk de Jong heeft natuurlijk vrij lang A-trainer geweest bij Cambuur. Maar weet je wie de langzittende trainer is van Cambuur in de historie? Ik denk Gert Kruis. Had je stiekem gezien zo net? Nee. Dat is wel goed. Ken je klassiekers? 3-2. Op dit trainingscomplex riet FC Utrecht hem ta op de wedstrijd in Cambuur. Onder de belangstellenden, onder kant van het veld, is ook Gert Kruis. Ah, goeie. Laat hem groeien. Kruis is Joertedij voetbalanalist bij Fox en bij RTV Utrecht. Maar hij wie ook 4 seizoen lang trainer van Cambuur. Die ploeg speelde zo goed dat ze die Kruis nooit hebben verstaan. Dat moet wel aan. Dit knippen we eruit. Gert Kruis, wie van 1998 onder mij 2002 trainer bij Cambuur. We willen uitnodigen voor een bakje koffie bij de langzittende trainer in de skiertnis van de Ljouwerters. Maar wie gaat het doen, Arjan? Wat denk je? Dat is de vraag dat het om gaat. Hokker trainer shot nog mogelijkheden om Cambuur van de Eredivisie te behouden. Kruis maakte in 1998 bij Cambuur zijn debuut in de Eredivisie. In zijn eerste seizoen hoort hij Cambuur op het hoogste niveau. Maar in het tweede seizoen degradeert hij alsnog. Kruis shot parallel met de situatie van Doel en die van Nou. Het eerste jaar hadden we een heel goed team, een goed fundament. Met bijvoorbeeld in de spits Marinus Dijkhuizen. Nou, hij werd toen voor veel geld weggehaald door FC Utrecht. Maar ook spelers als Roy Hendricks, toch wel een jongen die belangrijk was voor de groep, die ging weg. Van Rijswijk ging weg in die tijd. Dus dat waren toch wel 3 belangrijke spelers. Nou, bij Cambuur zijn natuurlijk ook heel veel goede spelers weggegaan. En dat heeft Cambuur eigenlijk niet adequaat kunnen opvullen, die posities, denk ik. Ja, de club is gewoon afgeroomd. Nou ja, ik denk dat Henk daar de meeste last van heeft gehad. Dat het mentaal ook ongelooflijk klap geweest is als je topscorer weggaat. Dus je kan het je eigenlijk ook wel misschien wel een beetje voorstellen dat hij de handdoek heeft geworpen, Henk de Jong. Ik kan me daar wel wat bij voorstellen. Gaat Cambuur het redden, denk jij? Nou, weet je, dat is al heel vaak aan mij gevraagd. Want ik analyseer wedstrijden van en Cambuur en de Graafschap. Het is wel zo dat op dit moment de Graafschap in een positieve flow zit. Die waren al afgeschreven. Die blijken mentaal heel sterk te zijn. En die hebben een kwaliteitsinjectie gekregen. Want er komt een nieuwe spits bij. Dat is een goede spits. Bij Cambuur is het omgekeerde het geval. Die zijn in een negatieve flow terechtgekomen. En de trainer is nu ook weg. En de trainer is natuurlijk bij Cambuur een ongelooflijk belangrijke man geweest. Sander van der Heijden is weggegaan, toch een clubicoon. Dat alles maakt het dat het voor Cambuur op het ogenblik niet makkelijk is. En voor de mensen die het beleid voeren wordt het wel echt heel belangrijk dat ze een sterke man daar terug neerzetten.
Ja, en dus moet er een opvolger komen, een nieuwe trainer. Nou, wat voor trainer zijn jullie nou op zoek? Een trainer die het voetbalvermogen pretendeert en die Cambuur goed laat voetballen. Met 3 spitsen? Met 3 spitsen, met 2 spitsen, met 4 spitsen, dat is aan de trainer. Maar is dat dan een ervaren trainer of een hele talentvolle trainer? Nou, dat hoeft niet speciaal ervaren of talentvol te zijn. Het moet een trainer zijn die spelers ontwikkelt, beter maakt en herkenbaar voetbal laat spelen. Maar is het dan ook een trainer die ervoor moet zorgen dat Cambuur behouden blijft op het hoogste niveau? Of houden jullie ook al rekening met het zwartste scenario? Nou, je zit op een positie waar je daarmee rekening moet houden. Maar wij gaan natuurlijk alles aan doen om op het hoogste niveau te blijven. Ja. Wat is het idee eigenlijk, Art of Henry? Een trainer aantrekken voor nog 3 maanden en dan een nieuwe trainer halen voor de wat langere termijn? Of moet dat 1 persoon worden? Of moet deze trainers die er nu staan het afmaken? Wat is jullie idee? Nou, feitelijk stel je die vraag natuurlijk in een discussie waarin wij ook zitten. Dinsdagmorgen heeft Henk zijn vertrek aangekondigd. Ja. Dan heb je een hele onrustige dag met media en alles wat er niets meer zei. Eind van die dag hebben we ook gezegd, wij gaan ons nu focussen op FC Utrecht. Want dat is gewoon een wedstrijd waar 3 punten te verdelen zijn. En die hebben we heel hard nodig. En dan hebben we daarna ook tijd om dat verder te ontwikkelen van wat willen we nou precies. Wil je verder met de jongens die er nu zitten, Sipke en Arne? Wil je iemand aanstellen die nieuw voor de groep komt? Nou, die afwegingen die gaan we vanavond met elkaar maken. En dan gaan we een keuze maken. Ik kan me voorstellen dat, hoe hectisch het ook is op zo'n dinsdag, dat jullie woensdagmorgen toch wel eens, dat die gedachten toch ja, natuurlijk wel. Ik bedoel, alleen je hebt ook een wedstrijd te organiseren. En natuurlijk heb je daar gedachten voor. Je bent er eigenlijk van 's ochtends vroeg tot 's avonds heel laat met elkaar aan het werk en in contact. Ja. Alleen wel gezegd van ja, we willen wel focussen. Zeker met de huidige staf en met de spelers op vrijdag. Want anders ga je nog meer onrust creëren. Eerst die wedstrijd spelen, 3 punten proberen. Dat is ook wat jullie hebben aangegeven aan de staf. Hè? Eerst die wedstrijd en dan... Ja, maar ook voor onszelf, want anders ga je toch onrust creëren en zeggen, joh, vanaf dat moment gaan wij verder. En dat we daar dan gedachten over hebben, dat is logisch, want je brein gaat de hele dag door. Ja, feit is wel dat het een zware erfenis is voor Sipke Hulshoff en Arne Slot en Jan Bruin. We waren juist bij de laatste training. Ik heb even zien wat Hulshoff er zelf zei. Nou, weer eens besloten, hè? Ja, besloten dus. En dat wist hij hem niet? Nou ja, het staat weer verkeerd aangegeven, hè? Oh. Zoals gewoonlijk hier. Het was niet gesloten training. Ik denk half 11. Ja, je bent erin. Men je wie alles nog normaal steeds maar. Hè. Hebben we heel veel dingen besprutsen. Mij Henk er nog bij en de totale groep richting vrijdag. En dan kregen we niet op 10 minuten het bericht van de hoofdtrainer zelf dat Henk dat er mee stoppen. Dus dat wie wel een verrassing. Nou, ik hier het net verwachten. In eerste instantie wie er in de hele technische staf wel zoiets van, wat gebeurt hier? Maar 10 minuten had er een mededeling in, toen is er een huisgang. Toen is er 10 minuten weer omkomt voor het persmoment. Bewust nog net bellen, omdat ik denk wel even dat er de rust even nodig had. Maar het contact zal zeker een deze dagen weer komen. Ja, dus dan mag wel even in die mindset, in de knop blijft heel snel om. Toen merk ik wel dat de druk gelijk een stukje groter is. Maar dat merk ik niet in rust. Hè. Toen ben je nou eigenlijk dag en nacht. Dat ben ik normaal ook wel bezig, maar meer in een ondersteunende rol. En nu ben je verantwoordelijk. Ja, dus daar ben je vol dag en nacht ben je mee bezig. Ja, dat zei Sipke Hulshoff bij de laatste training. Is het denkbaar dat Sipke Hulshoff het seizoen afmaakt als hoofdtrainer? Ja, dan gaat dat uiteraard samen met Arne Slot. Hè. We praten met hun als bijna gelijkwaardig. Ja, dat is een mogelijkheid. Ja, of is het ook zo een afspraak van we gaan eerst met Sipke en Arne praten. En als we er niet uitkomen, daarna kijken we verder. Nou ja, je hebt net met Art heeft het denk ik duidelijk aangegeven. We gaan dat volgende week inzetten. Hoe we dat proces gaan laten lopen. Ja. Nou heb ik uit betrouwbare bron, Art, en nou komt hij, begrepen dat jullie contact hebben gezocht met Marcel Keizer van FC Emmen. Kan je dat bevestigen? Dat kan ik niet bevestigen, nee. Dat kan je niet bevestigen? Nee. Emmen is al op zoek naar een opvolger. Ja, jij zegt het. Volgens mij heb ik net toegelicht hoe ons proces eruit ziet. Hoe wij die stappen gaan doen, waar we naar vanavond werken. Maar Marcel Keizer staat toch bij jullie ook op een lijstje? Marcel... Een oude bekende, heeft jouw voorganger op jouw functie. Hij heeft aangegeven dat hij graag weer terug wil als coach. Hij wil graag weer op het veld staan. Nee, maar ik snap waar jij naartoe wil. Maar ik heb net uitgelegd hoe onze procedure is. En of je dan
Marcel Keizer noemt, of Fouke Boy of Fred Grimmel, die namen komen eigenlijk allemaal voorbij. Ja, daar gaan wij natuurlijk niet op reageren. Ten eerste, Geert vroeg net, want ik heb eigenlijk geen antwoord gegeven op de vraag. Kies je voor korte termijn of lange termijn? Ja. Onze voorkeur heeft het wel om wat langer met iemand te gaan werken. Maar dan moet je wel al de keuze maken van, nou, gaat er iemand nieuw voor de groep komen? Of gaat niet het seizoen, of we maken het seizoen af, laat ik het zo zeggen, met deze beide heren. Of er komt iemand voor de langere termijn. Dat zijn eigenlijk de twee smaken die er zijn. Oh, is er niet een smaakaart dat je zegt, afmaken met iemand een soort troubleshooter, zal ik maar zeggen. Nee. En dan met een nieuwe weer voor de lange termijn? Dat niet. Nee. Dat valt af. Nee, dat valt af. Okay. Deze smaak hebben wij over. Dan hebben we gezegd, daar gaan we vanaf morgen met elkaar over in gesprek hoe we dat gaan invullen. En als dat iemand wordt die nieuw voor de groep komt, ja, dan kan dat een naam worden. Misschien wel één die er genoemd is, misschien ook wel niet. Want uiteindelijk zullen wij ook met iemand tot een akkoord moeten komen. Dat zijn wij op dit moment niet. Geert, vies toch Marcel Keizer een logische keus? Nou ja, hij is al binnenwest. En toen hield hij toch wel aan dat hij heel goede spelers had. Dat mag wij constateren. Dat pakte wel heel goed uit. Hij was toch verantwoordelijk voor Roesnak, hè? Oh nee, Bidici was het zeker. En Roesnak, nee, maar Roesnak is ook in ja, oké, nou ja. Ja, ik denk het wel. Maar ja. Is dat oren namen dan? Nee, ik vind dat altijd ik vind dat wat ingewikkeld. Ja, om dat namen. Ik wie vroeger altijd wel vroeger, nou ja, een onderleren heel erg gecharmeerd van Ad Langeler. Jou bekend, hè? En wordt nou neemt bij Jervingen? Ja, nou, vond ik een echt een fijne trainer, zal ik maar zeggen. Met beleid, visie en overzicht en geen gekke dingen, sputs mij heel erg om. Ja, maar goed, jullie weten het nog niet, maar het wordt Marcel Keizer. Bedankt voor de informatie. Ja, toch? Dan weten jullie dat ja, vast. Hartstikke mooi. De voorsprong op de Graafschap bedraagt nu nog maar 1 punt. De Graafschap heeft na de winter 7 punten al gehaald. Kan nu nog niks. Maak je je zorgen? Want het is een beetje van, ja, na competitie, dat lijkt eigenlijk het hoogst haalbare. Nou, gezien de punten die nog te halen zijn en de achterstand die we hebben op de veilige plek, zeg maar, is alles nog mogelijk. Natuurlijk. Dus, maar laten we vooral realistisch we moeten gewoon, we moeten wel punten halen, dat is duidelijk. 13 punten in een half seizoen is niet veel. Maar wat is het grote verschil als jij Cambuur ziet voetballen en je ziet ook de Graafschap wel eens voetballen in elkaar? Ja, Cambuur speelt een ander spel dan de Graafschap. De Graafschap speelt met opportunisme, laat ook heel veel open aan de achterkant. Moet Cambuur dat ook niet gaan doen? Daar moet je ook de spelers voor hebben. Heeft Cambuur daar de spelers wij hebben voor? op dit moment niet de spelers om heel opportunistisch te gaan spelen. Nee. En dus moet je dat niet en er doen? is bewust gekozen ook om met spelers aan de gang te gaan die passen bij de speelstijl van Cambuur. Wat inhoudt, verzorgd voetbal, wel energiek, maar wel en ook naar voren gericht. Dus ja, dat willen we wel graag in stand houden. Ja. Maar wij noemden het net ook niet ineens een heel ander spelletje gaan spelen. Wij noemden het net ook al een beetje, Henry, en Gert Kruijs zegt dat ook. De flow waarin de Graafschap zit, lijkt wat positiever te zijn dan waarin Cambuur zit. En dat maakt het extra ingewikkeld volgens mij toch? Nou ja, de flow is dat zij punten hebben gehaald naar de winterstop. En wij vlak voor de winterstop. Ja. En wij hadden graag die winterstop even uitgesteld. Omdat wij toen in die flow zaten. En wij moeten dat terug gaan vinden. Dat ben ik wel met je eens. Ja. En dat is alleen mogelijk door het winnen van punten en het winnen van wedstrijden. En dan gaat dat vanzelf komen. Daar ben ik van overtuigd. Ja, want eigenlijk zit de Graafschap in de flow. En Cambuur voetbal met een zak aardappel op zijn rug. Dat komt het eigenlijk een beetje op neer. Jongens, we moeten er even uit, want we krijgen de quiz. Daar zijn we weer met Arjen Sportquiz. En de vraag van deze week wordt stelt door doelman Erwin Mulder. Ik ben de opvolger van Christopher Noordveld. Bij welke club speelt hij momenteel? Is dat A, Swansea City? Is het B, Scunthorpe United? Of is het C, Stoke City? Mail je antwoord van Waantje naar bient@omroepfriesland.nl en win 2 kaartjes voor de wedstrijd Heerenveen NEC. Ja, het wordt heel tijd moeilijker. Er is maar nog te zeggen dat de winnaar van Vlienwieken, dat is de 12-jarige Timo Alves. Geen familie, uit Ljouwert. En hij stuurde u het goede antwoord van Vlienwieken. En dat wie A, Manchester City. En Timo, die wint de originele Cambuur Moetsen. Dan dit weekend, want dit weekend doggen wij op de radio ook weer wie het waardig verslag van de wedstrijden van het betellen. Voetbalclubs, Cambuur spelen Joen al om 8 uur in het eigen stadion in FC Utrecht. En Geert verzorgt het commentaar bij die wedstrijd. En morgen zit ik zelfs in het Gelderdoom om verslag te doen van Vitesse in Heerenveen. En die wedstrijd zet om kwartier van joggenen uit. Heren, Henk de Jong, Geert, zei zelf van ik stap op in het belang van Cambuur. Maar is dat echt zo? Nou, nee. Stapt hij misschien ook wel op in het belang van Henk zelf? Ik denk dat hij ook duidelijk zijn eigen gevoel en hoe hij hem viel onder deze situatie in Martel litten had. Dat hij voor hemzelf keersen had.
om het welzijn, zal ik maar zeggen. Want dat zal absoluut mooi spelen. Hè? Ik heb al gewoon zien lichaamstaal, die sprak boedelen. Hij had altijd zijn... Ik doe dat net, want ik moet niet naar de voedselbank, zal ik maar zeggen, waar die ambassadeur van is. Want dan ik heb een probleem. Ik hij heeft altijd de hypotheek en dat speelt openlijk geen rol meer. Nee, maar ik heb begrepen dat Cambuur toch... ja, jullie betalen nog wat, geloof ik, Art. Hè? Dat is wel heel bijzonder natuurlijk voor iemand die ontslag neemt. Dat de werkgever dan zegt van, ja, maar ik denk gooi dan wat geld achteraan. Ik denk dat dat ook wat zegt over de band en de relatie die wij als club, maar ook als mensen onderling met Henk hebben. Henk heeft gewoon ongelooflijk veel voor de club betekend. Bijna 6 jaar of ruim 5 jaar veel energie in de club gestopt. Ons ook medegebracht waar we nu zijn. Maar goed, dan heb je al niet zoveel geld en dan ga je ook nog... Nee, maar ik ga niet die details prijsgeven. Maar we hebben alleen gezegd, Henk, we gaan netjes met je afwerken. En dat we daar allemaal tevreden over kunnen zijn. En dat wij dat uit waardering naar Henk doen, hartstikke goed. Ook terecht. En Henk is daar ook tevreden mee, dus dan is het toch goed. Ja. Want Henry, jij zit natuurlijk helemaal in dat wereldje. Jij weet alles, van de hoed en de rand. Heeft Henk wat achter de hand? Dat geloof ik niet. Nee? FC Twente wordt genoemd, Groningen, assistent van Gert-Jan Verbeek bij Bochum. Nou ja, goed, alles is mogelijk, maar hij heeft ook heel duidelijk bij ons aangegeven... ik ga dit seizoen even helemaal niks meer doen op trainingsgebied. En dat ben pas vanaf volgend seizoen weer beschikbaar. Dus ik geloof absoluut niet dat hij wat achter de hand heeft. En dat was ook totaal niet de insteek van hem toen hij die boodschap deed. Het was echt overtuigend van, ik kan het op dit moment niet brengen zoals ik het wil. En daar moet iemand anders voor komen. Ja. Heb je ook een beetje het gevoel dat langzamerhand het mooie bolwerk waar jullie jaren geleden mee zijn begonnen om hier te bouwen in Leeuwarden, dat het steentje voor steentje afbreekt? Het begon met Gerard van der Belt, die ging weg. Sander van der Heijden ging weg. Topspelers gingen weg. Ook Betje ging weg. Nou is Henk ook al weg. Ja, nou, ik draai het om. Want als ik kijk waar Cambuur 5 jaar geleden stond, nagenoeg failliet, weinig perspectief. En ik zie waar we nu staan, wat we met de club allemaal bereikt hebben. Dat is eigenlijk ongelooflijk. Dat je eredivisie speelt in het onderkomen waar we nu zitten. Maar met degradatie ben je straks weer terug bij af. Ja, nee, dat klopt. Maar op het moment dat Cambuur promoveert in de eredivisie, dan weet je, oh jee, er komt ook een moment dat we het heel lastig gaan krijgen. In de eerdere episodes gebeurde dat al in het 2e jaar van Cambuur. Dat is nu in het 3e jaar dat we het moeilijk hebben. En let op, we zijn echt nog niet verslagen, hè? Want wij gaan er alles aan doen om erin te blijven. We hebben enorme stappen gemaakt als club. Als ik naar het beleidsplan kijk van 5 jaar geleden, dan lopen we daar sportief enorm op voor. Want we spelen al 3 jaar Eredivisie. Het enige wat achterblijft, en dat heeft gelijk ook met die situatie te maken, is onze accommodatie. Want we kunnen geen kant op in dit stadion. We persen het uit als een grote sinaasappel. En dat is uitgeperst. En daarmee loop je tegen de randen van je bestaan aan. En daardoor gaan ook mensen wel eens weg. Hè? Nou, kom dan gelijk maar ermee voor. Want dat stadion, hoe lijkt het daarmee? Het blijft mij veel te lang stil. Ja, nee, maar dat snap ik. Wij zijn ook ongeduldig. Ik maak me zorgen. Ik niet. Ik ben daar heel positief over. Het gaat om een project van om en nabij de 60 miljoen euro. Nou, ik weet niet wat jij op je bankrekening hebt staan, maar het zal geen 60 miljoen zijn. Dat betekent, dat heeft bijna niemand. Maar om zo'n project van de grond te krijgen, heb je dus wel partijen nodig die meedoen. En dat ziet er gewoon ongelooflijk goed uit. Maar dat kost wel eens even tijd om dat allemaal in dat puzzeltje klaar te krijgen. Dat doen wij niet, dat doet de projectontwikkelaar. Het enige wat ik daarvan kan zeggen is dat wij als club gewoon daar heel positief gestemd over zijn. Ja, maar de club is altijd wel positief, maar jullie zouden eigenlijk eind december al naar buiten toe komen. Ja. Niet gebeurd. Dan januari, weer niet. We zijn intussen bijna eind februari. Ja. En we horen maar niks. En als je niks hoort, denk ik van, nou, dan is er ook niks te melden. En dat is geen goed nieuws. Nee, maar dat is wel een kwestie van, laat de broedende kip nou maar even zitten. En dan kan je zeggen, ja, had niet gezegd, we komen eind december naar buiten. Nou, dat zou je ons en de projectontwikkelaar aan ons kunnen verwijten. Alleen, ja, op zo'n investering en zo'n project een kwartaal, bij wijze van spreken, uitstel, dat is geen schande. Het gaat erom, wij kennen de gang van zaken en wij zijn daar echt nog steeds zeer positief over. Maar ook bij eventuele degradatie moet er wel gewoon dat nieuwe stadion er komen? Dat staat los van het stadion, want het stadionplan is al gestart en gemaakt op het moment dat wij Jupiler League speelden. Gezegd, we gaan eerst bouwen en dan willen we promoveren. Wij zijn min of meer toevallig eerst gepromoveerd. En dan heb je dat stadion niet. Maar dat zijn 2 losstaande zaken van elkaar. Ja, ben je net zo positief over de komst van het nieuwe stadion als vorig jaar in mei? Ja, absoluut. Ja, en misschien nog wel positiever, want ik weet wat er gebeurt.
En er gebeurt achter de schermen gebeurt er wel degelijk wat. Ongelooflijk veel. Ja, en ja, daar kan je niet allemaal in de krant zetten. Dat kan ik hier niet vertellen. Dat is ook niet aan mij, want ik ben niet de projectontwikkelaar. Maar wij worden daar maandelijks in meegenomen. We zien wat er gebeurt. Ja, dan ben ik daar nog positiever over dan in mei. Ja, dat klopt. En in dat kader, Art, wat voor termijn denken jullie? Want je moet toch eens een keer gom of kuit hebben. Dat is voor jullie ook belangrijk. Nee, wij hebben ook moet ik nog een politieke slinger maken? Wij straks, zijn ook heel ongeduldig, want we willen liever gisteren dan vandaag. Maar je merkt dus, we zeggen december, en de projectontwikkelaar zei dat, en de wethouder, dat hebben we dan net niet gered. We mikken nu op in ieder geval voor 1 april. En ja, ik snap ook dat 1 april 1 mei kan worden, want daar gaan we nu volle bak voor. Om in ieder geval op hele korte termijn daar duidelijkheid over te krijgen. Ja. Henry, nog even weer terug naar het voetbalgedeelte. Want het eerste jaar kon Cambuur op het hoogste niveau verrassen. Het tweede jaar ook nog. Waarom wordt het steeds moeilijker? Nou, ten eerste denk ik dat het spelletje van Cambuur door is gekregen door de tegenstanders. Hè. Dus het was moeilijk, dat moet aangepast worden. Het wordt moeilijker omdat je in eerste instantie spelers kunt halen die de club nog zien als een club die net gepromoveerd is. En na 2 goede jaren word je al gezien als een club die verderop zit. Dus je hebt een veranderende status. Dat betekent ook dat je hoger salaris moet gaan betalen. En daar lopen we wel tegenaan. Dat we daar eigenlijk niet makkelijk in mee kunnen met onze concurrenten. De spelers worden steeds duurder? De spelers worden steeds duurder, ja. En de kwaliteit gaat niet evenredig mee omhoog? Dat is geen garantie, nee. Hoe zit het eigenlijk met... met de contacten met Manchester City, zeg maar. Heeft dat een structureel karakter? Ik bedoel, als Jack Bond straks weggaat, mogen jullie dan daar weer even in de keuken kijken en zeggen, nou, misschien kunnen we die gebruiken. Zo? Hoe structureel is dat eigenlijk? Nou, ik had toevallig vanochtend nog met de contactpersoon aan de lijn. Maar dat is op zich een hartstikke goed en interessant contact. Zij willen zich niet vastcommitteren aan Cambuur. Hè, want ze hebben ook een speler verhuurd aan FC Twente. Ja. En aan NAC Breda. Dus het is niet zo dat wij... Het is geen exclusiviteit. Geen exclusiviteit, maar wel heb ik het idee dat we een behoorlijk voorkeur hebben. We zitten vooraan in de lijn, laat ik zo zeggen. Ja. De trainer trouwens van Manchester City komt ook vrij. Die komt vrij, ja. Toch gewoon eventjes... Dan moeten we 3 stadions erbij bouwen, denk ik. Hey, maar ja, je zei net ook over... Het spelletje is een beetje veranderd. Of de tegenstanders kregen het spelletje door, wat Cambuur speelde. Ja. Toch heeft het wegsturen van Sander van der Heijden ook niet het gewenste effect gesorteerd. Dat zeg jij inderdaad, ja. Ik denk dat er wel degelijk anders gewerkt wordt nu. Ja? Maar levert het ook resultaat op? Want daar gaat het uiteindelijk om. Uiteindelijk moet dat resultaat op gaan leveren. Maar dat heeft nu nog niet gedaan. Nou ja, goed. Ik denk dat we wel punten gehaald hebben. Voor de winter. Maar na de winter zitten we in dezelfde sfeer zoals volgens mij vorig jaar januari. Waarin er al achter elkaar verloren werd. Dus wij zijn in ieder geval tevreden met hoe er aan de gang werd gegaan. Waar liggen de veranderingen dan, Henry? Kun je eens een voorbeeld van geven? Want als je naar zo'n training staat te kijken, dan waar we toch met enige regelmaat doen. Het zal wel, maar ik zie het er niet echt aan of zo. Nou, ik denk dat je dan wat weinig trainingen kijkt. Maar dat zou kunnen het wel degelijk terugzien. Ja, maar noem eens een voorbeeld, dan zie je dat dan terug dan? Ja, dan ga ik heel gedetailleerd, maar... de belangrijkste? De belangrijkste is denk ik veel meer positie spelen. Andere tactieken. Gevarieerdere oefeningen. Ik denk dat meer in de variatie zit ook. Maar ook meer in andere tactieken. En dat was ook iets wat wij hebben aangegeven destijds. Van probeer ook op een andere manier met je speelwijzes om te gaan. In plaats van de vaste stramien wat erin zit. Omdat de tandem Henk, Sandor in jullie gedachten toch altijd veel naar voren was. Hè? Oh, niet alleen naar voren, maar met name de beginfase, de opbouw, de vervolgfase. Dat was eigenlijk redelijk voorspelbaar. En dat heeft hartstikke goed gewerkt bij Cambuur. Ja. Maar op een gegeven moment, ook door het komst van andere spelers, hè, je hele hart achterin is weggehaald. Dus dan moet je weer opnieuw invullen. Dat betekent dat je kan niet 1 op 1 dezelfde spelers halen. Dus je krijgt ook andere spelers. Ja, dan moet je misschien ook wel wat aanpassen. Want de ene is niet zo goed in de indribbelen als Etienne Rijnen. Dat was een ster op het middenveld komen. Ja. Of de uitgestelde paas geven. Met zijn crossballen. Ja, goed. En die vind je niet zo 1 op 1 terug. Nee. Dus dat betekent dat je ook misschien wel moet moeten aanpassen in je speelwijze of in je tactieken. Of dat je eens kijkt van waar liggen de kansen van de tegenstander. Waar pakken ze ons op en waar moeten wij daar weer op terugpakken? Nou, en dat soort dingen, daar hadden wij wel onze vraagtekens bij. En dat is, zeg jij ook, wezenlijk veranderd? Dat is wezenlijk veranderd, ja. Kortom, je staat nog steeds achter die beslissing om niet verder te gaan met Sander van Heijden. Wij staan nog steeds achter die beslissing, inderdaad. Ja, een nuance, maar wel belangrijk. Nou, dat denk ik wel een belangrijke nuance. Want iedereen die denkt dat
ik kom binnen en ik neem die beslissing om Sander. Dat is natuurlijk van vele maanden, een langere periode daarvoor ook al gaan. Vind je het vervelend dat men ook met de beschuldigende vinger naar jou wijst? Nou, dat is nooit leuk uiteraard. Ik kan moeilijk zeggen van, daar geniet ik van. Maar het moet wel in perspectief blijven. En dan heb ik daar geen problemen mee. Maar ik moet wel kijken van hoe is de situatie geweest en wat is er allemaal gebeurd bij Cambuur. Je vindt het ook niet terecht, omdat Art net ook heeft aangegeven van... jij doet het niet alleen, het hele aankoopbeleid. Jullie doen het met z'n allen. Ja. En ook de hoofdtrainer heeft daar een belangrijke rol. Ja, goed, dat is ook zo. En ik denk ook wel, kijk, ik ben in mei officieel in dienst getreden. En dan zit je in een hele aparte periode, want er moet heel snel geschakeld worden. Want je had het over Herings, maar die was al zo goed als compleet vast. Hè? Die wilde de technische staf al hebben in maart. Dus die lag er al. Nou, Herings is gekomen op voorspraak van Henk de Jong? Van de technische staf, ja. De technische staf is groter. Hè? Ja, uiteraard, Henk was bepalend in de technische staf, maar... Kijk, als Henk de Jong hem niet wil hebben, dan komt hij niet, neem ik aan. Dat klopt helemaal. Alle spelers die worden in gezamenlijkheid besproken. En daar wordt in gezamenlijkheid een oordeel over gegeven. En als daar twijfel over is, en dan is er zeg maar een veto tussen met de trainer. Hè, want niet iedereen heeft dezelfde inspraak. Maar uiteindelijk moet de trainer of ik moeten daar een veto over kunnen geven. Hoe komt het eigenlijk, want ik wil het niet steeds hebben over het zwarte scenario. Want laten we vooral positief blijven. Hè? Toch een beetje in de geest van Henk. Maar bij degradatie, hoe komt het dan met salarissen? Gaan die dan wel naar beneden? Want er zijn natuurlijk wel... er zijn wel eens foutjes gemaakt. Hè? In alle contracten, alle salarissen, clausules, ja. En dan gaan ze gewoon... Ja. Dan krijgen ze bedragen die horen bij de Jupiler League. Ja. Gaan jullie dan in die Jupiler League een salaris betalen aan de spelers waarvan je zegt van nou daarmee gaan we meedoen in de top van de Jupiler League? Wat denk je? Qua budget ga je dan meedodoen in de top van de Jupiler League. Ja. En dan is ook eigenlijk het doel om zo snel mogelijk weer naar boven te gaan. Ja, laat ik vooropstellen. Uiteraard, want je bent een sportclub, Cambuur, een voetbalploeg. Je wil altijd het hoogste streefje na. Maar dat gaat mij nu nog te ver in de zin. Wij zijn bezig met een strijd om handhaving in de Eredivisie. In de kantlijn is Cambuur ook een club die altijd met 2 scenario's werkt. Hè. Dus zowel het eerste jaar, tweede jaar, derde jaar en hopelijk 4e jaar Eredivisie moet je altijd rekening houden met scenario's. Het eerste jaar Eredivisie stonden wij in de winterstop 1 laatst op 1 punt van de nummer laatst. Ja, natuurlijk waren we toen ook bezig van... we waren toevallig bezig met Anko Jansen toen in de winterstop. Want als het niet goed gaat, dan zitten wij volgend jaar met Anko Jansen. Hoe moet dat financieel? Dus je bent altijd bezig met 2-sporenbeleid. Misschien ben je achteraf wel heel blij dat je het niet gehaald hebt. Ja, ik kreeg een dubbele beenbreuk, meen ik. Nou, dat was op dat moment inderdaad een juiste keus. Toen hadden jullie nog geluk. Ja, nee, maar dat geluk dwing je af en pech roep je ook wel eens over je af. Dus je moet het geluk weer gaan afdwingen. Ik hoorde net de naam Roesnak. Nou, als je weet hoe die binnengekomen is. Het was gewoon via een zaakwaarnemer. Die zei, ik heb een nummer 10. Nou, laat die maar op proef komen. Ja. En andere jongens zeiden, maar ik ga niet op proef in Nederland. Ik ben zo goed. Nou, hij zei, ik wil wel een proef. En die jongen komt binnen en die traint 2 keer mee. En iedereen zei, zet die maar in de glazen kast. Die speelde in zijn eentje de Graafschap. Niemand kende hem. Weet je nog? Van de staf niet, de directie niet, Marcel Keizer, niemand. Maar je ziet hem trainen en je zegt, volgens mij moeten we daar niet over twijfelen. Nee. Puur geluk. Want als die zaakwaarnemer niet naar Cambuur had gebeld, maar toen naar Go Ahead Eagles, had hij bij Go Ahead Eagles gezeten. Dus ja, dat geluk dwing je af. Jack Byrne, ik weet dat ze bij Manchester City nog zeiden van, we zijn bijzonder geïnteresseerd hoe hij het in Nederland gaat doen. Want zij hadden er enorme verwachtingen van. Ja. Veel meer dan van Albert Roesnak. Maar je ziet dat Jack moet wennen. Heeft daar moeite mee. Ja, dat was bij Bitici ook al zo. Maar die stond eigenlijk hoger in de pickorde bij Manchester City dan Roesnak. Dus het is niet altijd een uitgemaakte zaak. Zeker niet als je, zoals Cambuur, spelers haalt met bijna geen geld in de portemonnee. Dus altijd vechten van lukt het wel, lukt het niet. Dan kan je zeggen, die heb je niet goed gehaald. Ja, dan had je een ander gehaald, maar dat was misschien ook niet goed gegaan. Het zijn altijd risicogevallen die je haalt. En dan moet het goed samenvallen. En dat is dit jaar inderdaad lastig. Ja, wat een vreselijk vak, hè? Want je bent gewoon afhankelijk van geluk. Geluk is een factor, maar je kunt het wel beïnvloeden. Hè? Je kunt, door hard werken kun je wel zorgen dat het goed gaat draaien. Dus je moet niet denken van ik ga maar achter in mijn stoel zitten en hopen op een beetje geluk vandaag. Want dan gaat het zeker niet goed komen. Nee. Te beginnen natuurlijk vanavond tegen Utrecht, FC Utrecht. Volle bak. Het is uitverkocht. Het publiek staat erachter. Ja, dat is natuurlijk geweldig. Want ondanks de resultaten staat dat publiek fantastisch achter de ploeg. En dat is ook wel een groot goed voor Cambuur, denk ik. Ja, met Sipke Hulshoff en Juste de training geert. Hij woont net als mij alleen nog loslitten. Nienhuis op goal en Barto in de put. En voor de rest? Voor de rest even helemaal niks. Nee. Je kunt wel een beetje invullen. Ik denk dat het een 5-3-2 idee wordt. Dat is mijn idee. Een beetje dat wordt. Het wordt defensiever. Ietsje defensiever. Ik denk toch wel wat behoudender, ja.
En dat is misschien ook net onverstandig. En ik vind het voor Barto wel mooi, want als nou de wedstrijd van AZ, de laatste wedstrijd werd Barto in spelen had, ja, wie die eigenlijk de enige die hem echt helemaal het snot voor de eigen werken had. En daar ik wel wat mee losmaken. Hier in de eerste helft zelfs nog een kans gewoon. Hij maakte een prachtig doelpunt, hij sleurde, hij die. Ja, dat is vol. Was nou in dit soort thuiswedstrijden met name nodig gast. Hè? Barto die identificeert geweldig met dat publiek. Hij heeft het absoluut nodig. Maar dit is wat minder opportunisme, want jij hebt zelf ook jarenlang in de Eredivisie gevoetbald, zelfs ook in Italië. Maar wat meer, ja, wat Italiaanser eigenlijk nu, hè? Gewoon 5 verdedigers. Ja, jullie weten de opstelling blijkbaar. We speculeren maar wat. Nou goed, het is duidelijk dat wij te veel doelpunten tegenkrijgen. Ja. En dan hoef je niet gelijk Catenaccio eraan voetballen. Maar je moet wel een bepaalde zekerheid gaan inbouwen. Ook om je meer comfort te geven in je hele team. Ja. Dus, en nou goed, en we weten, Utrecht dat speelt een apart systeem. Dat speelt goed. Met 2 spitsen voorop. En die hebben er gewoon goed erin zitten. En daar moet je het goed tegenover zetten. Dus nou goed, daar hebben we alle vertrouwen in dat die heren dat prima gaan doen. Art, laatste vraag. Houdt Cambuur de Graafschap eronder? Ja. 100%? 100%. En Marcel Keizer? Als ik dat vertrouwen al niet meer hier uitspreek, dan kunnen we beter stoppen volgens mij. Ja toch? Volgens mij ook. En Marcel Keizer komt? 100%? Wij hebben gezegd dat we helemaal niks over trainers gaan zeggen, dus daar houden we ons aan. Keurig. Heren, tierentank voor je komst naar de studio. Heel soort succes, Azendoek, Geert, om het commentaar van de wedstrijd Cambuur tegen FC Utrecht. Ons af hier, Wiensport op internet. Ons vier dus nog een hele gezellige dag. Our planet may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down in rainy Africa, the talented king of Congo exercises his football skills. And let's be honest, he is getting better. Oh, domme! The king devised the bad weather and comes with the following prediction. Geen 4 voor blanke mensen. Vitesse Heerenveen. Dak dicht, Heerenveen kan winnen. Dak open, het wordt lastig. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.